Acceptio. Goedemiddag allemaal bij deze bijna privé-sessie, waarin ik jullie iets meer wil vertellen over de eerste ervaring van een bezoeker als hij op de website komt. En dat is meestal de cookie banner. Welkom, welkom. En die eerste ervaring is natuurlijk belangrijk voor een website, want je wilt dat die zo positief mogelijk is. Maar je wilt eigenlijk ook dat van die bezoekers zoveel mogelijk de cookies accepteren. Want met die data kun je vervolgens je website optimaliseren. Je kunt AB-testen doen. Hè? Je weet wie in groep A zit, wie in groep B zit. Je kunt personaliseren. En wat een beetje de rode draad is in deze presentatie, je kunt die data gebruiken om je marketingbudgetten verder te optimaliseren. Dus wat ik wil proberen in deze presentatie is een beetje te laten zien hoe klanten van Acceptio proberen om die consent ratio zo hoog mogelijk te krijgen. Dus dat zoveel mogelijk mensen de cookies accepteren. Kort over mezelf. Mijn naam is Gordon. Ik ben van oorsprong een Nederlander, maar ik woon al 25 jaar in België. Dus soms gooi ik wat Vlaamse en Franse termen erdoorheen. Er zit hier een ex-collega van me, Willem, die zal dat waarschijnlijk kunnen beamen. Ik heb altijd gewerkt voor marketing-technologiebedrijven. Tijd geleden voor DoubleClick, dat is nog steeds zeer gangbaar, DV360, intussen onderdeel van Google. Gewerkt voor Omniture, een analytics platform, overgenomen door Adobe, onderdeel van de Digital Marketing Suite. En voordat ik begon bij Acceptio, 5 jaar voor RTB House. En dat is een display retargeting bedrijf. En wat wel interessant is, is dat eigenlijk al die bedrijven baat hebben bij een zo hoog mogelijke cookie acceptatie. Hoe meer data zij hebben, hoe beter zij kunnen functioneren. En dat is dus ook de link met een CMP, Consent Management Platform. Dat als die in staat is om meer mensen op oké te laten drukken, dan kunnen de adverteerders met deze platformen beter hun ding doen. En om dat nou wat concreter te maken, heb ik een voorbeeldje, een rekensommetje, losjes gebaseerd op mijn vorige werk bij RTB House. Het gaat over een e-commerce partij, een willekeurige, en die hebben een budget voor retargeting van €10.000. Ze hebben ook een performance doelstelling, een return on ad spend, van 10. En dat wil eigenlijk zeggen dat als ze €1 uitgeven via die retargeting partij, willen ze €10 terugzien aan omzet. Simpele rekensom, budget van 10.000. Dus in potentie kunnen ze met deze campagne €100.000 aan omzet doen. Nu, wat is de uitdaging voor deze campagne? Dat is niet zozeer het budget. Het budget is vaak open. Zolang die performance wordt gehaald, gaat de geldkraan open. De uitdaging zit hem in het bereik. Het is heel lastig om voldoende bezoekers te vinden van je website, die je vervolgens via retargeting kunt terughalen en alsnog kunt laten converteren. Nu, stel dat je je consent rate met 20% kunt verhogen. Dat wil zeggen dat in plaats van 5 op 10 die op oké drukken, 6 op 10 op oké drukken. Dat betekent direct dat je bereik met 20% toeneemt. En dus in potentie dat je via deze campagne €20.000 extra omzet kunt draaien. En dus onze klanten proberen dat met ons platform te doen. Maar de basis van een CMP is natuurlijk compliance. Je moet aan de wetgeving voldoen. In Europa zijn we wel bekend met GDPR. Bent u actief buiten Europa? Weet dat in meer dan 25 landen gelijkaardige wetgeving ingevoerd is. Ben je een publisher en verdien je vooral je geld met het verkopen van advertentieruimte, dan wil je eigenlijk het liefst het framework van de IAB gebruiken. TCF 2.2. En dan zoek je dus ook een CMP die compliant is met TCF.
Gebruik je Google Ads, en dat zullen er veel zijn. Die hebben vorig jaar Consent Mode 2 ingevoerd. En je bent dus verplicht om daaraan te voldoen. En dan zoek je het liefst een gecertificeerde partner, een Silver of een Gold partner. Die kun je zo terugvinden op de website. Wij zijn zelf een Gold partner. Als u daar gaat kijken, zult u zien dat we bijna bovenaan staan. Onze naam begint met een A. Dat werkt altijd erg goed. We zijn van oorsprong een Frans bedrijf. Dat ziet u ook wel een beetje aan de naam aan de rechterkant. Maar intussen wereldwijd actief. 80.000 websites maken gebruik van onze cookie banner. En dat is ongeveer 10 miljard consents, als dat een woord is, die wij in ons beheer hebben. Wereldwijd, dus we hebben ook klanten in de Benelux. Hier 3 Nederlandstalige klanten. Bovenin nummer 1 is student.be. Dat is een jobportal, u raadt het al, voor studenten. Links een B2B-site, Oscar Nordic. En rechtsonder is een verzekeraar voor het MKB en zelfstandigen, genaamd Insify. Wat u hopelijk direct ziet, is dat die consent banners, die cookie banners, veel speelser zijn dan je gebruikelijke legal banner, zwart-wit, droge tekst. In het eerste voorbeeld wordt er zelfs persoonlijk gevraagd of gezegd tegen de bezoeker: we hebben je wat tijd gegeven om rond te kijken, alvorens je om toestemming te vragen. Het voorbeeld van Insify komen we dadelijk op terug. Nu, alleen al dat personaliseren, dus in plaats van je saaie cookie banner het wat kleurrijker te maken, de huisstijl te laten overeenkomen, je logo toe te voegen, persoonlijke teksten te gebruiken. Dat zorgt ervoor, dat is een beetje een vuistregel bij ons, dat je direct 20% hogere opt-in zult krijgen. En dat is eigenlijk hetzelfde als dat er nu 5 op 10 oké klikken en daarna 6 op 10. Nog één slide over CMP's. Je wilt natuurlijk dat ze makkelijk te integreren zijn. En dus het is belangrijk dat je CMP connecties heeft met e-commerce partijen, CMS partijen, Google Tag Manager. Maar je wilt die data die je krijgt uit je CMP, wil je het liefst analyseren in je analytics omgeving. Dus het is ook belangrijk dat je die kunt exporteren naar de verschillende platformen. U heeft het mooiste gemist. Nu, over het algemeen zijn er 3 vlakken waar heel veel data verloren gaat. Het eerste is natuurlijk door GDPR. Mensen klikken niet of mensen klikken op nee. De uitfasering van de third-party cookies. Vrij groot ding in marketing. En adblockers. En als we naar de geschiedenis kijken, zien we dat dat eigenlijk al jaren aan de gang is. De eerste adblocker is uit 2006. Ik weet niet of er mensen in de zaal zijn die nog niet geboren waren. Ik zie hier iemand voorzichtig. Hij was al geboren. Oké. Ik bestond al 20 jaar. Dus het is een hele poos geleden. In 2017, belangrijke verandering, heeft Apple ITP ingevoerd. En dat is eigenlijk het begin geweest, waardoor het heel lastig wordt third-party cookies te gebruiken binnen Safari. 2018 GDPR, daar zal iedereen mee bekend zijn. Dat is ook een beetje het jaar dat de verschillende CMP's op de markt gekomen zijn. Firefox doet als Safari. En in 2021 heeft Apple eigenlijk hetzelfde gedaan voor apps. En nu las ik net dat dit weer teruggedraaid wordt door Apple. Ik las ook dat maandag ze een boete hebben gekregen in Frankrijk van 150 miljoen. Op dit moment, Do Not Track wordt gebruikt door 80% van de mensen. En ik moet eerlijk zeggen, ik klik bijna altijd op Do Not Track. Interessant om te zien hoe zich dat gaat ontwikkelen.
En dan natuurlijk Chrome, de meest gebruikte browser. Die hebben een aantal jaren geleden ook aangekondigd dat ze de third-party cookie gaan uitfaseren. Dat is vervolgens uitgesteld. Intussen gaan ze het helemaal anders doen, een beetje op de manier zoals Apple. Grootste voordeel is dat third-party cookies nog alom beschikbaar zijn als je werkt via Chrome. Voor al die vlakken waar je data verliest, zijn ook wel oplossingen. Je hebt server-side tracking, zowel interessant om adblockers te omzeilen, als ook om het probleem van third-party cookies te ondervangen. Universal ID's gaan we uiteindelijk nog een case van zien. En natuurlijk het optimaliseren van je CMP. Dus hoe kon je nou zorgen dat er meer mensen klikken op OK, meer mensen de cookies accepteren? Daarnet zagen jullie al Insify. Dit is uitvergroot. Ik hoop dat jullie het kunnen lezen. Maar wat ze gedaan hebben, de tekst is wat ik al zei, speelser. Hoi, wij zijn cookies. Wat is een cookie? Dat heeft niks meer te maken met een legal tekst. Ze hebben een plaatje toegevoegd. Ze hebben een emoji toegevoegd, een cookie toegevoegd. De kleuren komen overeen met de kleuren van de website. En ze proberen hun doelgroep aan te spreken. Het is een verzekeraar voor ondernemers. Dus ze hebben het over net als elke ondernemersreis. Tijd die je in je bedrijf kunt steken. Al die kleine dingen zorgen er dus voor dat meer mensen die cookies gaan accepteren. En dat jij dus meer data tot je beschikking hebt om leuke dingen mee te doen. Nu, dat is het optimaliseren van de banner. Er zijn nog wat andere mogelijkheden. Dit is een voorbeeld van VP Zwitserland, het vroegere van Privé. U ziet weer dezelfde cookie banner. De kleur komt overeen met de website. Deze is in het Duits, ik zal hem niet voorlezen. Maar wat zij ook gedaan hebben, is de zogenaamde box shadow gebruiken. Dat wil eigenlijk zeggen dat je je website een beetje naar achter duwt, in de schaduw zet, waardoor die pop-up nog meer zichtbaar is. Dat zorgt direct voor een hogere interaction rate. In dit geval 10%. De impact is wel groter op desktop dan op mobile. Je kunt nog een stap verder gaan. Dat heet de consent wall. Dat wil eigenlijk zeggen, dat heb ik niet verteld, hier kun je gewoon verder navigeren. Je bent niet verplicht om een keuze te maken. Met een consent wall stop je de navigatie. De bezoeker moet een keus maken. In dit geval een B2B-site van de Darty groep. Uiteraard gaat de interaction rate omhoog. De mensen hebben geen keus, dus ze zullen wel op OK klikken. Of misschien klikken ze op nee. Het risico is natuurlijk dat de bounce rate ook omhoog gaat. Dat er meer mensen zullen vertrekken omdat ze niet verplicht willen worden om een keuze te maken. Voor publishers is het tegenwoordig een nog wat extremere versie. Die heet Pay or Consent Wall. Als je in private mode naar buienradar.nl gaat, dan zul je zien dat je kunt kiezen tussen €4,95 per maand of je accepteert alle cookies. Een andere keus heb je niet. Voorbeeld van student.be. Er is eigenlijk geen wet die zegt dat je die cookie banner meteen moet laten zien. Je kunt best 1, 2, 4, 6, 8 seconden. Je kunt zo lang wachten als je wil. Je kunt alleen geen data verzamelen totdat de bezoeker op OK klikt. En wat wij eigenlijk in de statistieken van onze klanten zien, is dat dat meestal tussen de 4 en 6 seconden het beste resultaat oplevert. Het voorbeeld van student.be is volgens mij nog langer, is 6, 7 seconden. En eigenlijk is het advies, je moet het uitproberen, een beetje testen, 1 keer 3 seconden, 2 maanden 4 seconden. En kijken waar de sweet spot zit. Ik zie dat we gefilmd worden. Ik ga jullie iets vertellen wat nog niet uitgebracht is. Wij willen eigenlijk ook video gaan toevoegen aan de consent banner. En wat is er nou mooier als je een travel site bent
om een video te laten zien van mooie stranden, het hotel, de bergen, de bossen, afhankelijk van wat voor vakanties je aanbiedt. Wat je niet wil, is dat daardoor de consent banner zwaarder wordt. Google meet alles door. Iedereen kan een kijkje nemen op de Google Core Web Vitals en daar zien hoe zwaar de banners van de verschillende CMP's zijn. En hoe zwaarder, hoe negatiever voor de user experience. Dat is al onbekend. Maar Google straft het ook nog eens zelf af. Je SEO-ranking zal kunnen zakken. Nog één voorbeeld. Gîtes de France Corse, een vakantiewoningen-site. En wat ik wil vragen, het is een beetje een drukke slide, is te concentreren op de grafiek. En ze hebben eigenlijk, voor jullie daar, ze hebben eigenlijk 2 keer aanpassingen gedaan. Ze hebben eerst de banner zelf geoptimaliseerd. En vervolgens hebben ze Consent Mode versie 2 van Google toegepast. En je ziet ook 2 spikes. De paarse lijn is de interaction rate. Dus hoeveel mensen maken een keuze binnen mijn cookie banner. En die stijgt in december 2023 met zo'n 15%. Gaat van 60 naar 75%. Het tweede is dus die consent mode die ze ingevoerd hebben in mei 2024. Ook een beetje verplicht door Google. En daar zie je dat de consent rate direct toeneemt van 60% naar 72%. Ik weet niet of u het rekenvoorbeeldje aan het begin nog in uw hoofd heeft. Maar deze stijging is precies die 20% stijging in aantal mensen dat op oké drukt. En dus in potentie heb je 20% groter bereik. En stel je doet aan retargeting, zou je 20% meer mensen kunnen bereiken via retargeting. Wat voor het web geldt, geldt ook voor in-app. Dus eigenlijk alles wat u heeft langs zien komen, kunt u ook in-app gebruiken. Het is wel zo dat in-app er nog weinig gecontroleerd is door de verschillende autoriteiten. De Fransen en de Duitsers hebben aangekondigd dat ze vanaf de lente scherper gaan toezien. Dus dat zou ongeveer nu moeten zijn. Dus hou daar rekening mee als je een in-app hebt, dat je daar ook compliant bent. Het tweede stukje is het verdwijnen of het uitfaseren van de third-party cookies. En een ruwe schatting is dat eigenlijk nog maar 50% van je bezoekers bereikbaar is via third-party cookies. En dat zijn meerdere delen. Het is natuurlijk ITP. Het is ook mensen die gewoon geen consent geven. Het is eigenlijk vooral mensen die Chrome gebruiken, die je nog kunt bereiken. Er zijn wat oplossingen voor. Hashed e-mails, server-side tracking, super interessant. En universal ID's. Die zijn eigenlijk ontstaan binnen de Trade Desk, Adform, de ad servers. Om een unieke ID te plaatsen over verschillende domeinen heen. In Frankrijk is er ook zo'n partij, dat heet First ID. En First ID is een samenwerking van een 5-tal mediabedrijven met ongeveer 200 premium websites daaronder. En wat zij doen is die ID sturen voor alle bezoekers, als ze die accepteren. En zo kunnen ze de bezoekers volgen over al die verschillende websites heen. En dus ook adverteren over al die verschillende websites heen. Nu, waarom maken daar weinig mensen gebruik van? Zeker voor kleinere adverteerders is het vaak een grote stap. Ze moeten contact maken met die partij, een contract tekenen, ze moeten kennis hebben. Wat hebben wij gedaan? We hebben eigenlijk dat naar ons toegetrokken. En dus alles loopt tussen First ID en Acceptio. Jacadi is de eerste klant die dit heeft toegepast. Was een bestaande klant van Acceptio. Is een merk voor kinderkleding. En de eerste stap is natuurlijk zorgen dat de mensen consent geven. Want die First ID wordt nu ook op de site van Jacadi geplaatst. En je wilt dus
die consent opnieuw verzamelen. Je mag dat niet zomaar doen, ook al hebben ze op oké geklikt daarvoor. Je zult het opnieuw moeten vragen omdat je een tracker toevoegt. Het is een beetje jammer dat alle resultaten meteen op de slide staat, maar van rechts naar onder. Ik zal eerst uitleggen wat ze gedaan hebben. Het is een AB-test, dus ze hebben een deel gedaan van de retargeting zonder First ID en een deel met First ID. De resultaten waren voor de klant super interessant. De bounce rate is gezakt. 21% hogere order value, average order value. Hogere conversieratio. En 22%, en ik hoop dat Willem dat kan beamen, 22 conversies via Safari. Nou, als u vanavond of aan Willem gaat vragen hoeveel conversies behaal je gemiddeld in je retargeting campagne, zul je zien dat dat eerder richting de 0% gaat. En dat komt natuurlijk door ITP. En via deze weg kun je dat volledig omzeilen. Nog een ander voordeel voor de klant. De campagne draait alleen op premium websites. Dus vanuit een brand safety gedachte is dat mooi meegenomen. De laatste waar ik verder niet op zal ingaan is server-side. Maar het is zeker interessant om daarnaar te kijken. Zowel voor het omzeilen van adblockers en ook als oplossing tegen het uitfaseren van de third-party cookies. Als u vragen daarover heeft, we staan hier. We staan op stand 13. Dat is geen ongeluksgetal. U kunt daar gerust heen. Ik heb nog één tip. Be compliant always. Is eigenlijk geen tip, dat is de wet. Je moet voldoen aan de compliancy. En er zijn heel veel scanners op de markt waarmee je je URL kunt ingeven en even een check kunt doen. Welke tags staan er? Zijn ze goed geïmplementeerd? Die van ons heet Shake. Dan ga je naar de website. Het enige wat je moet doen is je e-mailadres en je e-mailadres en je URL natuurlijk. En 10 minuten later krijg je een rapportage met alle details van de cookies die er staan en of ze al dan niet goed geïmplementeerd zijn. Ik kan hem zo nog even terugzetten als iemand de foto wil nemen. Dat was het voor mij. Ik wens jullie sowieso allemaal, alle 10, nog veel plezier op de Webwinkel vakdagen. En hopelijk zie ik jullie zo nog op onze stand. Dank u.